In deze video gaan we kijken naar de rol die de Verenigde Staten zullen spelen in de Tweede Wereldoorlog. En ja, ik weet ook wel dat die Tweede Wereldoorlog pas in 1939 begint, maar we gaan ook even naar de aanloop naar die oorlog toe. Die komt natuurlijk nooit zomaar uit de lucht vallen. Dus we beginnen in 1935, het jaar ook waarin we de vorige video gestopt zijn. En in die vorige video hebben we gezien dat de Verenigde Staten een politiek van isolationisme probeerden voor te zetten. Ze probeerden zich zo weinig mogelijk te bemoeien met wat er in het buitenland gebeurde. En dat werd in 1935 en 1936 nog een keer bekrachtigd met de zogenaamde neutraliteitswetten die het congres aannam. Daaruit bleek ook weer die politiek van het isolationisme. In die wetten werd vastgelegd dat de Verenigde Staten neutraal zouden blijven bij een eventuele oorlog. Ze zouden geen wapens leveren aan oorlogvoerende landen en ze zouden ook geen leningen geven aan oorlogvoerende landen. En Roosevelt moest deze wetten ondertekenen, maar hij was er eigenlijk niet mee eens. Hij vond die wetten eigenlijk helemaal niets, die neutraliteit. Want hij zag dat het steeds gevaarlijker werd in de wereld. In Azië probeerde Japan haar invloed te vergroten. Daar kwam een extreem nationalistisch regime aan de macht, dat al jaren bezig was er invloed in China uit te breiden, en ondertussen ook al bezig was om een voet tussen de deur te krijgen in andere Oost-Aziatische landen. Dat was natuurlijk een bedreiging voor de open door policy waar Roosevelt ook altijd voor had gestreden. En ook in Europa dreigde het mis te gaan. Daar was Hitler in 1933 aan de macht gekomen en zijn nationaal-socialistisch regime dat bedreigde de vrede in Europa steeds meer. En Roosevelt wilde daar graag iets aan doen, maar ja, de meerderheid van de Amerikaanse bevolking en dus ook van het congres wilde dat niet, vandaar dus die neutraliteitswetten. En dan valt Duitsland in 1939 Polen binnen en daarmee begint de Tweede Wereldoorlog officieel. Hoewel de Verenigde Staten sterke politieke en economische banden hebben met Engeland, dat meteen de oorlog verklaarde aan Duitsland, blijven de Verenigde Staten zelf neutraal. Wel gaan ze Engeland indirect steunen en zo raken ze ook indirect betrokken bij de oorlog. In eerste instantie gebeurde dat via de zogenaamde Land Lease Act. Roosevelt wilde dat de geallieerde landen genoeg oorlogsmaterieel hadden om Duitsland te kunnen verslaan, maar hij wilde voorkomen dat, net als na de Eerste Wereldoorlog, de geallieerde landen zich in diepe schulden zouden steken. En daarom werd er geen oorlogsmaterieel verkocht aan Engeland en aan andere geallieerde landen, maar werd dat geleend of geleased door de Amerikanen. In augustus 1941 ontmoette Roosevelt de Britse regeringsleider Winston Churchill op een oorlogsschip in de Atlantische Oceaan. Daar spraken ze over hoe ze na de oorlog een betere toekomst voor de wereld wilden nastreven. En dit werd het Atlantisch Handvest genoemd. Daarin stonden doelen die na de oorlog bereikt moesten worden. Zoals bijvoorbeeld collectieve veiligheid. Het moest veilig worden op de wereld. Daarom moest er ontwapening plaatsvinden van gevaarlijke landen. Ieder volk moest zelfbeschikkingsrecht hebben. Dat is iets dat we ook zagen bij dat 14-puntenplan van Wilson. Ieder volk moest recht hebben op een eigen staat. Er moest nauwere economische samenwerking komen tussen verschillende landen. En er moest vrijheid op zee komen. En dit waren eigenlijk allemaal zaken die door Hitler-Duitsland op dat moment juist niet gebeurden. En eigenlijk kun je dit dan ook al zien als een oorlogsverklaring van de Verenigde Staten aan Duitsland. Maar goed, ze gaan nog steeds niet meevechten. Dat gebeurt pas aan het einde van het jaar, als in december 1941 Japan, de bondgenoot van Duitsland, de Amerikaanse marinebasis Pearl Harbor aanvalt. Dit is de druppel voor de Amerikanen en dit is ook de aanleiding voor hen om Japan de oorlog te verklaren, waardoor Duitsland ook de oorlog verklaart aan de Verenigde Staten. En de Verenigde Staten behoorden nu tot de geallieerde mogendheden. En sterker nog, zij behoorden tot de zogenaamde Grote Drie. De Sovjet-Unie van Stalin, Engeland van Churchill en dus de Verenigde Staten van Roosevelt. De Grote Drie landen die samen de kern van de geallieerde troepen vormden. En de leiders van de Grote Drie hadden tijdens de oorlog verschillende conferenties om te praten hoe het na de oorlog verder zou moeten. Een ervan was in Teheran, zoals je hier ziet. Een volgende was in Yalta aan de Zwarte Zee. En daar kwamen de Grote Drie bij elkaar om te bespreken hoe het na de oorlog verder moest. En die conferentie van Yalta zorgde voor oneenigheid onder de Grote Drie. Er waren een paar punten waar ze niet uitkwamen. Zo ging het bijvoorbeeld over herstelbetalingen die door Duitsland betaald zouden moeten worden na de oorlog. Stalin wilde dit graag hebben. Hij vond dat Duitsland zo'n 20 miljard moest betalen, waarvan de helft dan naar de Sovjet-Unie zou moeten gaan. Maar Engeland en de Verenigde Staten vonden dit niet. Die hadden gezien dat die herstelbetalingen na de Eerste Wereldoorlog voor grote problemen hadden gezorgd voor Duitsland, waardoor uiteindelijk Hitler ook weer machtig had kunnen worden. Een herhaling van zo'n scenario wilden ze voorkomen. Daarnaast ging het over de regering van Polen. De Russen hadden Polen bevrijd en Stalin wilde graag dat Polen na de oorlog communistisch zou worden. De Verenigde Staten en Engeland wilden dit niet hebben, die wilden dat er een democratisch bestuur zou komen.
Nou, uiteindelijk kwam hier een soort halve afspraak uit waarin Stalin zich toch niet hield en na de oorlog werd Polen wel degelijk communistisch. En ook over de regering van Duitsland na de oorlog bestond oneenigheid. Uiteindelijk kwamen ze er niet uit en werd er besloten dat Duitsland verdeeld zou worden in 3 bezettingszones. Op het kaartje zie je er 4 staan. Dat komt namelijk omdat Churchill uiteindelijk bij de Amerikanen aandrong op nog een bezettingszone, namelijk eentje voor Frankrijk, want Churchill was heel erg bang dat de Amerikanen zich weer terug zouden trekken in hun isolement en dan zou Engeland alleen komen te staan tegenover de Sovjet-Unie. Daarom moest Frankrijk ook meedoen. Eén ding waar de grote 3 op de conferentie van Yalta wel uitkwamen was de oprichting van de Verenigde Naties. Dat was een plan waar Roosevelt al vanaf 1941 mee bezig was geweest en dat moest een opvolger worden van de Volkenbond en die organisatie had dan ook hetzelfde doel. Vrede en orde in de hele wereld. Maar die Volkenbond die was uiteindelijk mislukt, Wilsons plan was nooit uitgekomen, mede doordat de Verenigde Staten zelf niet mee gingen doen. En dat moest nu dus anders. Een mislukking van die Volkenbond moest voorkomen worden. En daarom moesten de Verenigde Staten en de andere grote mogendheden een leidende rol gaan spelen in die Verenigde Naties. En dat gebeurde door de Veiligheidsraad op te richten. Die Veiligheidsraad werd het belangrijkste orgaan van de Verenigde Naties. Daarin kwamen 5 permanente leden te zitten. De Verenigde Staten, Engeland, Sovjet-Unie, China en Frankrijk. Die allemaal een vetorecht hadden. Zij konden belangrijke beslissingen blokkeren. Of dit genoeg was om de wereldvrede te garanderen na de oorlog, dat zullen we in het volgende hoofdstuk wel eens gaan zien.